Sluis worstelt. Mogen raadsleden meepraten over regels van woningverhuur als ze zelf verhuren? Ik vind dat als de belangenverstrengeling zo duidelijk is, dat je niet zo moet meepraten en ook niet zo moet meestemmen. En verder vandaag. Kerstbomen gedumpt voor gemeentehuis. Een film over vrouwen die hun mannetje staan. Goedenavond. Kun je als raadslid meepraten en meestemmen over zaken die jou of je familie direct raken? Die afweging moet in Sluis gemaakt worden, nu er een knoop wordt doorgehakt over de toeristische verhuur. 2 raadsleden zijn nauw verbonden met verhuurorganisaties en dat roept vragen op. Dat de toeristische verhuur van woonhuizen in de gemeente Sluis een heet hangijzer is, mag inmiddels wel bekend zijn. Een gedeelte van de inwoners wil dat er paal en perk gesteld wordt aan de recreatieve verhuur van woningen, omdat ze overlast ervaren en vinden dat de leefbaarheid van de dorpskernen wordt aangetast. Over een voorstel van het college om voorlopig geen maximum aantal dagen verhuur op te leggen, wordt nu gestemd door de gemeenteraad. Volgens het nevenfunctieregister hebben in ieder geval 2 raadsleden nauwe banden met de toeristische verhuur. En dat zit sommige mensen dwars. Ik vind dat als de belangenverstrengeling zo duidelijk is, dat je niet zo moet meepraten en ook niet zo moet meestemmen. Dat is mijn mening. Een van de raadsleden, Sebastian Keimel van Onafhankelijk West, werkt in het bedrijf van zijn ouders. Zij verdienen hun geld met de verhuur van vakantiewoningen op parken, maar verhuren ook woningen in de dorpen. Keimels stem heeft dus direct gevolg voor hem en zijn familie. Er zijn 3 woningen inderdaad, heb ik nagekeken, die blijken dus onder de bestemming wonen te zitten. Op een portfolio van 150 is dat een hele kleine exposure. Daarnaast, als een verstrenging zou voor het kantoor eigenlijk alleen maar financieel beter zijn, omdat dan de prijzen op de parken omhoog gaan. Marjan van Oosterbrugge van lokale partij Sluis is voorzitter van een vereniging van eigenaren van een appartementencomplex. Verhuurt daar een appartement en moet nu zelf stemmen over hoeveel dagen per jaar dat verhuurd mag worden. Ze wil niet op camera reageren, maar zegt zich van geen kwaad bewust te zijn. Net als Sebastian Keimel. Voor mij zit er 0 financieel gewin en ik denk voor het bedrijf van mijn ouders ook niet. Juist alleen maar extra beperkingen, wat er ook uit gaat komen. Volgens de wet mag een raadslid hoe dan ook een stem uitbrengen. Maar op de weg naar de beslissing toe behoort een raadslid afstand te bewaren en niet de besluitvorming te beïnvloeden. Zo valt te lezen op de website van de gemeente Sluis. En dat is wel gebeurd volgens Robert Evers. Deze betreffende raadsleden spreken gewoon mee in de commissie, in de raad, hebben zelfs amendementen ingediend. Je maakt mij niet wijs dat ze daar niet over meegepraat hebben in hun eigen fractievergadering. Dus die beïnvloeding die is er wel degelijk. Evers vindt dat burgemeester Vermu hier iets aan moet doen. Ook die wil niet voor de camera reageren, maar zegt dat zij vindt dat de raadsleden integer hebben gehandeld. Keimel vindt dat er sprake is van een dubbele agenda. Mijn moreel kompas, dat staat goed. Ik vind degene die juist dit opgooien voor politiek gewin, om 1 zetel om te weten te flippen, dat die zich bij zichzelf moeten afvragen of hun moreel kompas wel goed is. Morgen zal Sebastian Keimel een verklaring afleggen tijdens de raadsvergadering over de vermeende belangenverstrengeling. Tientallen kerstbomen zijn gisteravond gedumpt bij het gemeentehuis van Schouwen-Duiveland. Het filmpje is door de actievoerder zelf op Facebook gezet. Het is een bloemist met 4 zaken op Schouwen die van de gemeente buiten geen kerstbomen mag verkopen. En daarover is hij boos, want die kerstbomen zijn volgens hem nou net het enige wat hij nog wel mag verkopen. Ja, en burgemeester Jack van der Hoek zegt dat de gemeente gewoon de regels toepast. Oh, here's your Christmas present. Oh, thank you so much. We really do appreciate all of your support. Thank you so much for you. Merry Christmas. Gertie Bin uit Zierikzee heeft voor alle 320 vluchtelingen in de noodopvang in de Zeelandhallen kerstpakketten geregeld. Ze heeft via een doneeractie geld en spullen verzameld. Ik wilde gewoon iets goeds doen voor mensen. En ik dacht, deze mensen zitten hier in de Zeelandhallen, stapelbedjes, ze hebben niet zoveel en wij hebben zoveel. Ja, het is toch logisch om daar een beetje in te delen. Maar wat zit er nou eigenlijk in dat kerstpakket? Douchegel, deo, een spellendoos met 99 spelletjes erin. En voor de inburgering dachten we doen stroopwafels.
De oude veerboot Koningin Emma is vandaag terug verhuisd naar Vlissingen. De afgelopen maanden is het schip opgeknapt en omgetoverd tot hotel. Koningin Emma werd via de sluizen naar het centrum gebracht. Het was een mooie tocht. En ja, voor de rest was het de laatste tocht van het schip, na 90 jaar ongeveer. Hoe is het dat hij nu terug is? Ja, het geeft voor ons een heel voldaan gevoel. Dan praat ik niet over mezelf, maar over de 4 mensen van het PSD-net. We zijn een clubje vrijwilligers met een uit de hand gelopen hobby, zeg maar. En dan is dit natuurlijk wel de kroon op ons werk dat we een schip terug hebben kunnen halen. De boot komt te liggen aan de Houtkade. Er moeten nog wel wat dingen gebeuren de komende tijd. Onder andere de naamborden staan, daar zitten er helaas nog niet op. Die komen er morgen op. En ja, dan hopen ze in april toch wel open te gaan met het hotel. Ja, en dat de leden van PSD-net dan een nachtje komen slapen, dat is duidelijk. Misschien blijven ze wel een week. De film Pronte Wuve is een ode aan de Zeeuwse klederdracht. Een urgente film, want er zijn nog maar 12 Zeeuwse vrouwen die in dracht lopen vandaag de dag. De première van de documentaire liep net even anders dan gepland. Maar daar zijn de Pronte Wuve, over wie de film gaat, niet heel erg door van slag. Jaan Geense zou voor het eerst in haar leven naar de bioscoop gaan. Ze speelt namelijk samen met 3 andere vrouwen uit Arnhemuiden een hoofdrol in de film Pronte Wuve, die feestelijk in première zou gaan. Maar de bioscopen zijn dicht. Het werd een feestje met een heel klein gezelschap in de radiostudio van Omroep Zeeland. Pronte Wuve is namelijk de openingsfilm van de Zeeuwse Documentaire-week, die eerste kerstdag start. De middag was er niet minder mooi om voor Jaan Geense. Pie Ventevogel, Maatje Schroevers en Janna van Belzen. En toch, dan komt daar, als dat maar aan, dat zegt, die moet je als sparrelen komen wijven, daar. En mama ging ook wel graag kamperen, dat heb ik nog graag gedaan. En dan zei ik, toch Henk nog eens sperrenvoer krijgen, zwarte krijgen, die vind ik ook wel mooi. Ja. En ook kan ik die rode. Die zei, weet je maar door, we gaan niet op vakantie en je hebt maar om die krijgen. Nee, ik zei, dat doe ik ook niks. Als je nu een heel jaar werktijd en je wil graag op vakantie, ik zei, dan komen die krijgen er ook later. Nou, zit dat dan? Dan weet je hier maar dit erop. Of zitten maar. Hier is stil. Het fleurt een beetje op. Nou, hoe zeg ik dat maar? Het fleurt een beetje op. Prachtig. Ja, dat is heel mooi als je dat zo ziet. Toch niet altijd zo. Het eerste zag ik er een beetje tegenop. Dacht, dat heb ik nog gedaan, heb ik nog meegedaan. Mijn dochter zei, je hebt ja gezegd, dus je moet het doen nou. Maar ik vond het heel mooi. Nee, ik kan er spijt van nou. En zo kinderachtig ben ik niet ook om te zeggen, dit mag niet en dat mag niet. Het is al goed hoor. Het is een verhaal over 4 levens ook. Hè? En dat gaat natuurlijk samen met die dracht. Ze hebben die dracht aan natuurlijk, wat heel erg bijzonder is. Maar die achtergronden van die vrouwen, dat is wat ons natuurlijk ook enorm interesseert. Het was zeer leuk. Ik vond het ook mooi, prachtig. Ik vond het echt, gewoon af en toe een traantje gewoon. Dus ik vond het geweldig, ja. Het is gewoon een film, gewoon zoals iedereen is. Niks, geen poespas. Zo zijn gewoon de Arnhemuidse boerinnen. En dat is eigenlijk wel heel erg mooi, dat ze het leven zo nemen zoals het is eigenlijk. En dat zo kenmerkend is van die oudere vrouwen met een heleboel veerkracht. En ze hebben van alles meegemaakt en gedaan. En ze staan eigenlijk nog steeds heel optimistisch in het leven. Zaterdag op eerste kerstdag zenden we de film Pronte Wuve uit. Om 12 uur, 4 uur, 8:30 en om 10 uur 's avonds. En daarna is hij nog 10 dagen te bekijken op onze website. Er was veel rijp op het gras en ijs in de sloten. Best wel wat zon vandaag, maar ook wat heilig. Het bleef droog, het werd niet warmer dan 3 graden. Vannacht daalt de temperatuur tot rond het vriespunt. Maar morgen wordt het minder koud, met veel bewolking. En later op de dag is er kans op wat lichte regen. Ja, en of we uiteindelijk een witte kerst krijgen, onze weerman sluit het niet uit. Hoe dat precies zit en wat de kansen zijn op sneeuw tijdens de kerst kun je lezen op omroepzeeland.nl. Tot zover Zeeland Nu. Ik wens u een fijne avond en zie u graag morgen weer.